zit ook vast. Je wil je zien, je staat er wel, hè? Die zit ook wel, ja. Ik ga hem er even proberen, maar hij staat nog weer, denk ik. Ik zal hem eens even proberen. Staat er, hè? Een zonnetje, hè? Prima. Zomaar klaar. Staat er lopen. Ik zit hier op Hemmerk en ik ben voor 6 jaar terug ben ik hierheen verhuisd van het Oldegaarleen. Waar mijn eigendom naar het Oldegaarleen, die heb ik dus verkocht. En ik wou toen al een beetje minderen met spul. Dus ik heb een jaar de tijd gehad om het dus leeg te halen. Dus in een jaar tijd heb ik ook heel veel verkocht. Maar ik had dan nog een hele restant had ik nog en ook dingen voor mezelf privé. En toen ben ik hiernaar verhuisd. Aha. Maar je bent wat afslaand, zei ze maar? Nou wel ja. Maar ja, wel heel moeilijk hè. Ja, is dat zo? Nou, ik kan er bijna geen afstand van doen. Nee, want je ging toen een soort van voornemen van ik wil stoppen op een bepaalde leeftijd. Ja, dat had ik toen met die, toen thuis wel. En ik zou maar zeggen, ik denk als ik helemaal stop dat ik het ergens wel wat mis. Want het is nog een beetje een hobby van me natuurlijk, een beetje veel hobby. Dus dit is jouw collectie momenteel? Dit is mijn collectie en hiernaast heb ik ook nog wat staan. Dus ik heb 2 van deze loodjes. Ik heb een hele stap terug moeten doen. Ik had daar 2000 meter op de Oldegaarleen. Ik zit hier nu op 300 meter. Dan gaan we even naar de office. Dat een lectuur niet te weinig. Jou mag graag lezen, begrijp ik? Ik mag wel graag lezen en nou ja, interessant natuurlijk. En jou nog wat te doen? Dat ik nog genoeg te doen, ja. Nou, ik zit ook wel gauw eens even maar te lezen, als het rustig is. Maar 90% kan ik zeggen, zijn allemaal andere boeken. Maar je neemt dit een kantoor, maar je had je helemaal geen ruimte meer om je een beetje Nee, kantoor... ik ben kort ook ruimte hier maken, want dat moet ook. Maar ja, ik ben bij me thuis nog bezig, dan moet ik ruimte maken. Daar ben ik aan het bouwen, anders ging ik daar alles heen. Ja. We kunnen even bij anderen in het loods kijken. Aha. Hier staan de motoren, hè. Dus nou ja, we lopen hier even tussendoor als het kan. Een beetje, nou ja, er is wel wat ruimte. Lukt het zo? Het is een beetje behelpen natuurlijk qua ruimte. Ja. Zit je wel aardig vol? Ja, maar hier staan een paar speciale dingen staan hier. Deze motoren die hebben geen voetversnelling of handversnelling, maar die hebben elektrische versnellingen op stuur. Met knopjes 1, 2, 3 en 4. Ik wil er wel diverse van verkopen, niet allemaal, maar diverse ervan wel. Wat nou? Nou, ik zit even naar het bord te kijken, want ik heb hier het oude nummer, het oude telefoonnummer staan van het Oldegaarleen. En toen de tijd staat er niet een 2 voor, het oude nummer, dus er moet even een 2 voor. Aha. En nou dan? Dat ik wilde even veranderen, maar ja, ik moet momenteel even een stift vinden, maar ik heb wel een pen, maar lukt, ik weet het niet. Ik kan het even proberen, hè. Even zien, die er even weg. Even zien. Dat hij kan. Nou, zo moet het maar, denk ik. Ik hoop zo te zien is. Is zo een beetje te zien of niet? Ja. Ja, lukt dan wel. Ik hoef in principe niet te stoppen, maar
denk, zolang dat ik ermee doorgaan kan, dan denk ik wel dat ik ermee doorga. Je hebben die wegdragen. Zo speelt het zullen worden. Daar moeten we een kistje voor hem maken. Van oud materiaal het liefst. En dan dragen wij hem hier wel uit. Zo zal het wel komen. En dan in het jeep herbrengen. En het jeep herbrengen. Ja. Maar die wel starten willen zoals morgen. Hoef je niet aan te trekken. Ja. Goeiedag. Hey, hoi. Wat heb je met aan? Hè? Ik ben even aan het snoeien, hè? Mooi dit van de Arbo's, hè? Ik zou het net weten. Wij hebben uw eigen aardbol ook. Hè? Dat is mijn aardbol, dat is de vrouw. En die zijn het materiaal. Nou, nee, die zei dat mag gewoon litten. Maar ik ben weer eigenwijs, hè? Ja. Waarom vindt ze dat je het dwan litten moet? Nou, omdat ik een keer vallen ben. Ja. Oh ja? Hoe dat? Nou, toen ja, stiek ik op een tafel en ik voelde terug in. Ja. En toen? Nou, hier hebben we een dikke poort. En nou die tief hoeft het niet meer. Nee. Ik begreep het wel dat je vrouw het wat eng vindt. Jo, ik wel. Ja. Bij een assurantiekantoor in Stiens. Ja, beide wij. Ja. Je bent de baas. Ja, mooi dan. Mooi baas, hè? De baas zit er. Maar hem het mooi om 2 opzet, dat kantoor. Nee, dat had dus hard vroeger opzet in 1953. Nou, op een gegeven moment werd hij ouder en hij zag om opvolging. Nou, en toen is van hier naar voren is het kan zakken omdat ik er ben kom. Ja. Ja, je mensen helpen kunnen, dat is altijd mooi. Nee, daar ben we hier voor, denk ik. Om ik voor wat te helpen. Ja. Ze komt door, vrouw komt er ook aan. Wietske kan ik even op heer. Zullen ze dat willen? Hè? Zullen ze dat wel willen? Wietske? Ja, die wil alles. Wietske? Ja. Hè? Niet in het hooi wel? Niet in het hooi? Hoe zou is dat niet? Nee. Of hier? Hè? Net in het heer? Ik ben zo even in het hier. Ja. Hè?